Jongen, ik heb krijg een beker soep gehad, een beker karnemelk, om het even in het Nederlands te zeggen. En dat past helemaal net bij het verhaal wat ik vertellen wil, want mijn verhaal gaat over bier en nog eens bier en muziek. Want ja, zoals je mijn vorige vlog al zei, wie ik 4 dagen op muziekreis door Ierland geweest. En iedere keer als ik erbij kom, dan ben ik toch altijd wel weer onder de indruk en aangeslagen door de vele pinten uiteraard. Maar dat zeiden, daar wil ik het net de follower hebben. Hè. Bier moet je net te praten, moet je drinken, dat is gewoon zo. Nee, de muziek die was echt fantastisch. En ik hier nou eens een keer de kans om het ik al een beetje op een andere manier te zijn. Want ik wil het er een gids meesleept de bergen in om een instrumentenbouwer te ontmoeten. Nou ja, dat ben plakken, daar komt zelf natuurlijk nooit. En ik zeker niet, want ik heb alleen nog maar een fiets. Dus dus je mij dan net tegen de bergen op fietsen, want dat zit helemaal niet op. Maar goed, die man die bestond daar van het meisje van harpen en gitaren en bodrums en een dikke bende daar in huis. En hier zo'n band, want ja, dat is natuurlijk de cultuur daar, hè, katholiek, dus hupsakee, zo'n band en die hier niks weer een protte band, dat wie daar echt een geweldig gezellige boer. Maar ja, dat is net elke dag, dus ik ben daar wel blij dat ik daar ben. Maar andere kant, ik zit in Londonderry. Dat is natuurlijk een enorme historie wat betreft oorlog. Het is echt pure burgeroorlog geweest tussen de katholieken en de protestanten. Net omdat ze de Bibel uitlijnen, maar omdat in de ene helft bij Engeland jaren hoe en de andere helft net. En dat heeft voor heel wat geweld en intimidatie zorgen. En misschien dat als uitlaatklep daarom de muziek ik was erg leef, want die Londonderry heeft ik bijna elke maand wel een festival, een jazzfestival, een folkfestival, een bluesfestival en een countryfestival. Het ken al net op. Maar daar in Derry, waar ik dus 3 dagen verbouwd heb, daar heb ik het Free Derry Museum. En daar wordt nog een keer uitgebreid aandacht besteed aan 30 januari 1922. Ik zei het uit de kop, het is gek of ik het uit de kop leert, maar dat is net zei, ik kan het samen rondhouden. Toen de katholieken een vreedzame mars terug Derry organiseren, omdat ze vrije rechten hebben. Ze hebben minder rechten dan de protestanten. Nou, daar geloof ik niks van, maar goed, dat zal daar wel zo geweest hebben. En dat is uitgerold in een drama, want het Britse leger dat zo een zeil zien tegenhouden en zo even de boel in de gaten houden, maar er een finale uit de klauwen. En uiteindelijk dat 14 burgers binnen de eerschutten. Nou ja, een verschrikkelijk drama. En daar is nou een museum inrichten in Derry en dat wordt rund. En dat is heel bijzonder. Er zijn mensen die een familielid verlend hebben op die Bloody Sunday, want dat nemen ze dan Bloody Sunday. Dus ik kom daar binnen en die jongen die daar achter de balie zit, die komt gelijk naar mij toe en die zei, die foto, dat is een man die laat deerschutten daar op strutten. Hij zei, dat is mijn paker, die is de deerschutten, de kogel gaat in en heen en het gaat door de achterhoofd de beschouwde die baan van de kogel helemaal. En toen liet hij me een orenfoto zien van een soldaat en hij zei, en dit is de man die het dien heeft. En die man die is net berecht, die is het promotie maken naar aanleiding van zijn heldhaftige optreden in Londonderry op Bloody Sunday. Zeg maar, ik ben nog steeds bezig om te pakken en uiteindelijk krijgen we hem wel. En toen kwam een orenman aan, die werkte er ik aan zijn post en die nam mij naar een orenfoto waar ik een man die is zitten op struttelij en het jasje hong erbij en dan zie ik werd ik googeld door het jasje naar binnen gewoon weer. Hij zei, dat is mijn jongere broer, die daar ik deed zitten. Ja, toen dacht ik van ja, dan ben je wel in een apart museum, want wij maken dat nou mee. Als ik het Fries Museum binnenstap, daar zal er net iemand achter de balie wij komen en zeggen dat is die en die en die zitten enzovoort. Dan is dit al alleen wat heftiger dan het Fries Museum. Ja, dat is ook Ierland. Hè. En dan zit de jongens weer, ze is weer in een schitterend focuset en dan ik zie het aan de eerste man en die ziet er wat vreemd te zijn. Ik denk, wat zal die? En de muziek wie bezig en dat wie alle keer opzwepend. En die vent die stoot er het podium op en die begint aan het tapdansen. En dat bleek hij dus bij de band hier, maar dat wie dan de act. Maar fantastisch, geweldig, zei hij dat koer. En dan denk ik, ja, dit is ook Ierland. Wat is het toch een verbazingwekkend land. Dus ik ken er al wel zien een vlag zo vol maatje. Maar geen andere hoekenbek. Ik neem geen bier, ik neem een beker soep.